Hier is hij dan, de nieuwe aankoop. Ja, voor Feyenoord. Zeker. Luister, maar hey, Ajoepie, Ajoepie, luister even goed. Ken jij het lied van Feyenoord? Ken jij Hand in Hand Kameraden? Ja! Ik weet niet of ik hem mag zingen, man. Ja, nou, waarom niet? Wel een beetje eigenlijk. Ja, ja. Eigenlijk wel. Kijk, je komt de wedstrijd eraan, is al geweest. Ja, maar ken jij Hand in Hand? Een beetje. Nou, kom op dan. Hand in hand. Ja. Kameraden. Ja. Feyenoord 1. Toch? Oh, nee. Oh. Help me, man. Dan gaan we nog een keer, hoor. Ik ken die andere. Dan gaan we, nee. Niks is beter. Geen woorden, maar daden is het, hè? Ja, dat is toch... Hand in hand. Kameraden. Hand in hand. Voor Feyenoord 1. Ja. Geen woorden, maar daden. Ja? Leven Feyenoord 1. Dat is hem ongeveer. Niks is beter dan dat ene woord. Ja? Feyenoord. Juist. Feyenoord. Kijk, die ken je al. Die hoor ik altijd in de Kuip, hoor. Kijk, die hoor je altijd in de Kuip. Die ken je al. En dan sta je in het veld en dan denk je van, shit man, hebben we weer tegengekregen. Ja, precies. Nee. En je weet, ze roepen, komen wij tot Rotterdam? Die roepen ze dan, van de ene kant van het stadion. Ja, ja, ja. En wat roepen ze dan terug? Dat ben ik vergeten, man. Dat kun je dat niet horen dan? Nee, ja, dat heb ik niet. Dat roepen ze dan. Ja? Komen wij in Rotterdam? Kun je dat niet horen dan? Ja, die is goed. Die moet je onthouden. Okay, we gaan hem samen doen. Onthoud hem nou. Komen wij uit Rotterdam? Kun je dat niet horen dan? Feyenoord. Hey, dit is best cool. Hey jongens, dit is hem, hè? Ja, ja, ja. Hey, de nieuwe aankoop. Ik ben ze aan het leren. Zeg die jongens in Rotterdam maar vast gedag. Jongens, ik hoop jullie goud te zien. Nu moet ik nog wel mijn seizoen afmaken bij FC Utrecht, met alle zin natuurlijk. En als ik in de Kuip kom, ga ik ook weer hard werken voor FC Utrecht. Met alle respect, want ik hou ook van deze club. Ja. Maar vanaf volgend seizoen, dan ben ik er helemaal voor Feyenoord. En dan hoop ik jullie weer een dikke glimlach te brengen.